Het is de politieke partij Frisse Wind die het onderzoek uitvieren had. Op verschillende plakken in en om Haas binnen aaienvoen met te hege concentraties dioxine. Het gaat om particulieren die pieken houden. We vinden dat het een zorgwekkende situatie is dat er zoveel dioxine in die eieren zit. Het is boven de consumptienorm, dus zeggen wij dan, eet ze maar niet op. Molk en gewassen maar wel gewoon dronken en eten worden. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit zocht er net nu weer van op. Onze reactie was dat het wel erg overeenkwam met onderzoeken die wij in de rest van het land hebben gehad. Dus deze gehalten komen voor, ook in andere delen van het land. Maar er zijn verhoogde gehalten van dioxine in de eieren, dus op zich is dat geen goed nieuws. Het komt vooral een soort onder hobbyboeren voor. De pieken wrotten in de groen en daar kan dioxine in zitten. De vraag in Haas is nou, waar komt het wij? Het is heel goed denkbaar dat de bodem verontreinigd is vanuit bedrijven in de historie. Het kan ook natuurlijk toch zo zijn dat er iets vanuit de verbrandingsoven wegwaait. Maar er zijn op dit moment helemaal geen aanwijzingen voor. Uiteraard kunnen we het nu nog niet uitsluiten en daarom gaan we nader onderzoek doen. Al is het net ongewoon, de gemeente Haas neemt het heeg op. Ze willen onderzoek naar de bronnen van de dioxine. We hebben hier natuurlijk ook een geschiedenis als het gaat om bezorgdheid voor volksgezondheid en milieu. De afgelopen? Nou ja, natuurlijk. En wat dat betreft denk ik dat die zorg voor die volksgezondheid dat die echt maximaal moet zijn. Niets poetst weg dat dit onderzoek waarden heeft aangetoond zoals het er nu bij ligt, die te hoog zijn. Dan willen wij best aannemen dat het wel meevalt. Maar dat willen we dan wel door onderzoek bevestigd zien. Dat moet nou echt. En het laatste wat we hier willen is dat mensen hier ongerust moeten zijn over wat ze eten en over hun gezondheid.